Hallo en welkom bij Studio Stichtse Vecht. Mijn naam is Vivian Boeven en vandaag praten wij met Margriet van Galen. Welkom. Dus we hebben ook gesproken met Grace Bernardes. Welkom. En we gaan nu verder met Alexis Roosendaal. Welkom. We kennen je al, we hebben vaak met je gesproken over verschillende dingen. Maar vandaag gaan we het hebben over de lichtjesavond. Ja. Vertel, lichtjesavond. Ja, nou ja, dat is een bekend evenement in Maarsen. Dan vieren we een soort kerstmarkt. Dus we gaan met alle horeca, bijna alle horeca en bijna alle ondernemers van het Harmonieplein tot aan de Nassaustraat gaan we een hele leuke kerstfeer neerzetten. Lichtjesavond gaat ook altijd over de koren. Dus er worden net als voorgaande jaren heel veel koren geregeld die op verschillende plekken hun gezang brengen. En uiteindelijk samen in de kerk afsluitend met elkaar ook nog een wat gezang te gehoor brengen. We gaan dit jaar hebben we het voor elkaar gekregen om het gezamenlijk te doen. Dus er zal eten en drinken zijn. Voorheen werd dat nog wel eens door de winkeliers alleen gedaan. En nu doet de horeca mee, dus we gaan zorgen dat er lekkere hapjes zijn en drankjes. Dus dat is volgens mij moet het echt een heel gaaf, hele gave dag worden. Het is van 4 uur 's middags tot 9 uur 's avonds. Het is op een vrijdagavond, dus het is een soort koopavond en dan met een hele goede kerstfeer. Ze hebben afgelopen week de verlichtingen opgehangen. Dus dat hangt in ieder geval vast. En ik heb de kinderboerderij is er weer bij met een kerststal. Nou, die hebben we nu op een iets andere locatie neergezet bij Jan Marktkramer daar. Dus daar heeft hij iets meer ruimte voor zijn dieren. Er komt live muziek buiten. Ja, zijn dat alleen de koren of is dat ook ander soort muziek? Ook ander soort muziek. Dus we gaan echt met z'n allen, ik denk dat we nu bijna met 50 ondernemers zijn. Dus met z'n allen gaan we er een feest van maken. Er staan ook een aantal mensen voor een goed doel. Zoals de ronde tafel staat weer. Oliebollen te verkopen van Olink met een goed doel. En ik heb ook nog een paar jongens van MAV die gaan poffertjes verkopen voor een goed doel. Leuk. Wat zijn de goede doelen dit jaar? Kun je dat over vertellen? Van de ronde tafel weet ik het eerlijk gezegd niet. Zij organiseren over het algemeen verschillende activiteiten. En afhankelijk ook van het budget wat ze daarmee genereren, doen ze verschillende activiteiten. Laatst zijn ze geloof ik met z'n allen naar de Efteling geweest met geestelijk gehandicapte kinderen. En wat dat betreft hebben ze altijd wel een mooi doel waar en ook vaak lokale doelen waar ze dan iets mee willen. Voor de jongens van MAV die gaan geloof ik voor de intocht wat geld ophalen voor de intocht van volgend jaar. Want dat staat natuurlijk ook een beetje onder druk. Ja. En even kijken, dat is denk ik voor haar goede doelen dat het waar het nu om draait. Het leuke is dat we ondernemers ook die niet op de Kaatsbaan of Breedstraat zitten. Nu met een kraam op de locatie krijgen. De Wijngenoten bijvoorbeeld, ja. die zitten natuurlijk ietsjes achteraf. Zonnestudio Zon en Sier, die zit op Pieter Hoogplein. Ja. Die komt ook met een kraam op de Kaatsbaan. En we trekken het dus door tot aan het Harmonieplein. En dat wordt opgevuld met kramen die Maaike van Kuik dan regelt. Zij is van Meshtag. En zij organiseert bijvoorbeeld bij Van Ginkel of bij Geesbergen Winterfair. Bij de IJsman heeft ze het ook gedaan. Ja. Nou, komt ook uit het dorp. Dus die gaat proberen om het Harmonieplein op te vullen met leuke kramen. Om echt een beetje kerstgevoel aan te geven. Dus het is voor zowel kinderen als voor volwassenen. Als voor iedereen is er wel wat te doen die dag. Ja. En welke dag gaat het over? 18 december. 18 december, vrijdagavond? Ja. Of vrijdagmiddag al? Vrijdagmiddag om 4 uur begint het en tot 9 uur. Dus dan zijn ook alle winkels open.
Dus dat is de koopavond. Ja, en dan, maar dan het verschil is dan nu met heel veel feestelijke activiteiten. Ja. Want je gaf al aan heel veel vrijwilligers die dit initiatief of die hier aan hebben bijgedragen. Kun je wat vertellen over de organisatie zelf? Wie kwam er met het idee voor dit jaar? Even kijken, zo positief mogelijk te houden. Nee, er is binnen de winkeliersvereniging was er op een bepaald moment de vraag van oké, we moeten dit jaar weer gaan doen, maar hoe zouden we het kunnen doen? En toen ben ik eigenlijk door Inge Olink gevraagd van goh, nieuwe jonge ondernemer in het dorp, enthousiast, leuke ideeën, zou je mee willen denken? Ja. Nou, zo is Maaike ook via iemand erbij gekomen en hebben wij eigenlijk tijdens een soort kleine vergadering met een kleine groep gezegd van oké, als wij nou een opzet maken, dan kunnen we kijken of dat past in het beeld. En als iedereen dan uiteindelijk ja zegt, dan gaan we het zo uitrollen. Ja. Ik denk dat het Ronald van Big Bijou heeft de vergunningen aangevraagd. Yes. En zo zijn er gelukkig heel veel mensen die mee willen denken en ook wat willen bijdragen. Ja. Want een van de onderdelen is dat er ook lichtjes hangen. Nou, daar is de afgelopen weken ook wel heel veel effort in gestopt door echt de winkeliers ook op de kaatsbaan. Ja. En gelukkig zijn er ook nog mensen, want als je ziet hoeveel ondernemers er zitten, die in ieder geval de tijd nemen om op twee zondagen zijn ze die lampen op gaan hangen. En ze hebben allemaal een eigen zaak, maar ze hebben toch dan toch een goede samenwerking. Ja. Ja. Dus dat is denk ik een goed voorbeeld voor velen. Ja. En om zo ook verder te gaan. Ja, dat lijkt mij ook, dat dit soort momenten daar heel goed voor zijn. Ja. En waar kunnen mensen meer informatie vinden over de Lichtjesavond dit jaar? Op dit moment hebben wij ervoor gekozen om het alleen via Facebook te doen. Dus we hebben niet een website of iets dergelijks. De websites die er waren, die worden niet beheerd. Dus dat is een leuk iets voor de komende jaren. Voor de toekomst. Als het een succes, wanneer het een succes is geweest. En als mensen gaan zoeken op Facebook, waar moeten ze dan op zoeken? Lichtjesavond, Maarsen 2015? Lichtjesavond 2015. Ja. Ja. Oké, okay. Nou, ontzettend leuk. En ik zou iedereen willen aanraden om die avond ook gewoon gezellig met z'n allen de Lichtjesavond te vieren. Mag ik sluit me daarbij aan. Mag ik je danken voor dit gesprek? Ja, graag gedaan.